Ja, ik denk dat we een heel goed huwelijk hebben. Ja. En de baby wordt ook steeds rustiger. We slapen meer. Ja. En we doen het ook weer vaker. Ja. Ook met elkaar. Je gebruikt in je artikel nog stevige woorden. We hebben onze gasten niets anders te bieden dan een permanente vergiftiging. Met bacteriën besmet. En dan snap ik blij dat ik het heb ontdekt. Er is hier geen gifgrond. Ja, kijk, ik kan heel veel daarvan vinden, maar voordat dat allemaal bewezen is, ga ik daar geen uitspraak over doen. Politici, zakkenvullers, bankiers, graaiers. Net als klap. We zitten 5 minuten hier. Het gaat nu alweer helemaal fout. Ik zeg net dat onze relatie top is. Maar ik had alleen nooit gedacht dat jij je eigen boer een oor zou aannaaien. Pap. Ik doe wel mijn best om altijd achter mijn man te blijven staan. Ik zal altijd achter mijn broer blijven staan. Of denk je dat er nog een mens naar ons toe komt om te kuren als bekend wordt dat het water slecht is voor je gezondheid? Ja, maar Peter, het is slecht voor je gezondheid. En dan moeten wij waarschijnlijk onze hele kuuroord afbreken. En dan heb jij je geboortestad geruïneerd.